welkom bij de spelletleg van Pompei. Dit is een Kickstarter prototype dat we ontvangen hebben. Normaal gezien zou de campagne, als ik niet mis ben, starten in de maand mei. En wij hebben alvast deze kopie gekregen om te bespreken. Het komt erop aan om in Pompei een leger te bouwen of samen te stellen en het kamp buiten Pompei om dat in te nemen. En eerst gaan we natuurlijk het spel opzetten. Het spelbord komt in het midden van de tafel en je ziet het misschien niet goed, maar hier liggen wel al tegels op. Dus deze tegels die plaatsen we ook al op het spelbord en op die tegels kunnen we zien wat we gaan produceren. Onze vulkaan die is ook nog niet uitgebarsten, dus daar plaatsen we alvast deze tegel ook op. Elke speler die kiest een kleur, in dit geval blauw. En die ontvangt dan de 3 meeples. De andere 3 die gaan hier in de voorraad naast onze sestertiën, onze munteenheid. Elke speler neemt ook alle markeerstenen, dat zijn deze cilinders, en die plaatsen we in het gebied. Iedere speler ontvangt ook een grondstoffen, bord eigenlijk, waarop we alle grondstoffen kunnen zien en ook alle omzettingen. En in het begin van het spel krijgt elke speler een reed, een wood en een steen. In een tweespelerspel krijgt elke speler 2 reed, 2 wood en 2 steen. De specialistkaarten die worden geschud. Elke speler ontvangt er 6. Die kijkt ernaar en die mag tot 2 kaarten op de aflegstapel plaatsen en die ontvangt dan 2 nieuwe specialistkaarten. De stadskaarten die worden ook geschud, maar die hebben we op dit ogenblik nog niet nodig. Dan gaan we even kijken naar onze apocalypse-kaarten. Dus we hebben hier de algemene kaart en we hebben ook nog 3 andere. Je kan ervoor kiezen om 2 van deze te gebruiken of deze originele die ik ga gebruiken. We nemen deze kaart en je zal zien dat de achterzijde hetzelfde is als deze uitbarstingkaarten. De andere 3 kaarten die gaan terug in de doos. Dan nemen we 8 van deze uitbarstingskaarten, dus we gaan die ook even schudden, zodat deze mooi door elkaar zitten. We nemen hiervan 8 kaarten. En deze stapel mag ook terug in de doos. We gaan daar onze apocalypse-kaart aan toevoegen. We schudden deze stapel. Ziezo. En we plaatsen deze ook naast het bord. Een eerste speler wordt gekozen en die krijgt deze First Player Token. En vanaf de startspeler gaat het spel verder in wijzerzin. Een spelronde bestaat uit 2 fasen. De eerste fase is de actiefase, waar we onze workers op het bord gaan verspreiden, grondstoffen verzamelen, omzetten en dergelijke meer. En de tweede fase is de offerfase. De offerfase gaat pas van start wanneer onze Vesuvius actief wordt. En wanneer wordt die actief? Wanneer we de tempel hebben gebouwd. Wat is nu eigenlijk het doel van het spel? We moeten een leger verzamelen en we moeten dit plaatsen hier onderaan in het kamp. Dat leger dat gaan we recruteren in de termen. En eens we dit leger hebben gerecruteerd, nemen we ook de fiche bij ons. Als een speler het leger heeft en erin slaagt om het kamp te bouwen, dan eindigt het spel en is die speler de overwinnaar. Let erop, als eerst het kamp wordt gebouwd, dat een andere speler wel met de overwinning aan de haal kan gaan als die erin slaagt om zijn leger eerst te bouwen. Ziezo. Een speler kan in de actiefase 4 verschillende acties uitvoeren. Hij neemt dan zijn worker en plaatst die bijvoorbeeld hier bij het bouwbord of het bouwgedeelte eigenlijk. Een rood gebouw heeft die kost, een blauw gebouw heeft die kost, een groen gebouw heeft die kost, dus dat zijn eigenlijk de termen. En ons kamp, dat heeft deze kost. Je ziet hier ook getalletjes op staan, dat is natuurlijk in functie van het aantal spelers. Als er 2 spelers zijn, dan maar slechts 2 keer gebouwd worden, 3 spelers 3 keer en met 4 spelers maar 4 keer gebouwd worden. Als we dan een gebouw effectief gaan bouwen, nemen we onze grondstoffen van het bord
één munt staat voor één grondstof, dus hier ligt bijvoorbeeld één wood. En als ik daar gedurende het spel 3 van deze muntjes op plaats, dan telt dit eigenlijk als 3 wood. Dus de grondstoffen, die nemen we van ons grondstoffenbord. We kiezen één van onze gebouwen. We draaien dit op de voorzijde. En we plaatsen daar dan een van deze markers op om aan te tonen dat dit gebouw van mij is, want dat heeft wel een invloed voor het verdere verloop van het spel. Als we eens kijken naar onze sheep pen, dan zien we dat we van gras, de grondstof gras, dat we daar een schaap kunnen van maken en dat we van dat schaap dan weer wol kunnen maken. Je moet erop letten als je een blauw gebouw wil bouwen, dat het eerste gebouw dat moet gebouwd worden, het eerste blauwe gebouw dat moet gebouwd worden, dat het forum is. En ik was daar net even verkeerd. Het is niet wanneer de tempel wordt gebouwd dat de Vesuvius actief wordt, het is wanneer het forum gebouwd wordt. Dus wanneer het forum wordt gebouwd, dan gaat deze tegel weg of je draait hem gewoon op deze zijde. Elke speler die ontvangt dan 5 stadskaarten. Ziezo. En de speler die het forum heeft gebouwd, die krijgt er eentje extra, als ook een specialist op de inactieve zijde. Wanneer je een van je stadskaarten wil activeren, dan plaats je daar gewoon simpelweg een worker op. Deze stadskaarten zijn meestal kaarten die je eenmalig kan spelen en hebben een eenmalig effect. Dit zijn eigenlijk een beetje de testkaarten van het spel. Een andere actie is het verzamelen of het vervaardigen van grondstoffen. En we zitten wel nu even iets verder in het spel. Hoe gaan we een grondstof eerst en vooral verzamelen? Wel, we nemen onze worker en we plaatsen die op een van deze cirkels. Hier hebben we de olijven, hier hebben we de druiven. Als ik er bijvoorbeeld voor kies om een houtstronk te vinden, neem ik een van onze valuta en plaats ik deze hier op het overeenkomstige icoontje, namelijk van wood. Dat is het verzamelen van de grondstoffen, maar die grondstof gaan we natuurlijk moeten omzetten. Ik wil bijvoorbeeld van mijn hout planken maken, dus ik plaats daar een van mijn workers. En al het hout dat ik heb, dat worden planken. Dus dat wil zeggen, de 4 houtjes die ik al had, worden nu 4 planken. Die 4 planken die heb ik dan bijvoorbeeld nodig om blauwe gebouwen te maken, of de termen of het kamp. Je ziet ook dat ik deze planken heb gemaakt in de sawmill en dat die sawmill van de groene speler is. De groene speler die krijgt dan een van de grondstoffen links afgebeeld. Met andere woorden, die krijgt 1 hout. Als we bijvoorbeeld eens verder kijken naar andere blauwe gebouwen, bijvoorbeeld hier bij de smithy, daarvoor hebben we kool en ijzer nodig. Dus als ik dat even zou afbeelden op mijn bordje, dan heb ik kool en ijzer en daar kan ik een zwaard uit maken. Dus ik verschuif gewoon een van mijn sestertiën naar het zwaard en die andere gaat gewoon weg uit het spel. De speler van wie de smithy is, die mag dan kiezen of hij kool of ijzer wil. Hetzelfde hier bij de Press Workshop. Daarvoor hebben we een amfoor of een kruik nodig en een olijf of druif. Wanneer ik bijvoorbeeld kies om olijfolie te maken, dan kan de speler van wie deze Press Workshop is, dus de groene speler, kiezen uit een kruik of een olijf van deze grondstoffen. Dus denk eraan, hij kiest slechts één van de afgebeelde grondstoffen links van de pijl. Denk er ook aan, als we bijvoorbeeld olijfolie maken, dat deze speler niet kan kiezen om de druif te nemen. Die staat ook wel afgebeeld op de tegel, maar die is niet gebruikt door de speler. Een derde actie is het trainen van onze specialisten. Dus we hebben hier deze specialist cards. Wat moeten we dan doen? Wel, we nemen onze worker, we zetten die op de markt. Je ziet hier ook het woordje training onder staan. En dan mag je een van deze kerels trainen. Bijvoorbeeld onze woodcutter. Wat zien we hierop? De naam, de afbeelding, de locatie waar deze zich voordoet of waar ik moet staan. In dit geval moet ik op wood staan om die kaart te activeren. Het effect, receive one additional wood, en de kost om deze kaart te spelen.
Dus laten we veronderstellen dat ik nog geen planken had. Ik ga deze kaart in mijn gebied leggen en mijn wood is weg, want ik heb net voor die kaart betaald. In het vervolg dan, als ik dan wood verzamel, krijg ik er 2 in plaats van 1. We hebben bijvoorbeeld ook onze carpenter. Dit is eigenlijk een actie, construct, dat is die hierboven. Mag ik ook oneindig keren uitvoeren. When building a blue building, you no longer need planks, maar die kost is wel 2 keer een plank. Ik zet dan mijn worker hier bij de markt om te trainen, komt in mijn gebied en ik verlies hier dan 2 planken. En ziezo. En de vierde actie die je kan uitvoeren is ruilen. En dat zie je hier links onderaan. Dat doen we in de haven. Dus je plaatst hier een worker op en dan kan je ruilen. Als je kijkt naar je grondstoffenbord, dan zie je hier Romeinse cijfers 1 tot en met 5. En dat wil eigenlijk zijn dat dat de waarde is van dat product. Je kan dan bijvoorbeeld ruilen naar een product met dezelfde waarde. Dat gebeurt met een ratio van 2 op 1. Als ik dan bijvoorbeeld brood dat waarde 3 heeft, wil ruilen voor wol dat ook waarde 3 heeft, dan moet ik 2 brood opgeven om een wolletje te verkrijgen. Wil ik bijvoorbeeld van een hogere naar een lagere waarde gaan, dan gebeurt het ruilen met een ratio van 1 op 1. En wil ik bijvoorbeeld van mijn brood direct overgaan naar hout, dan gebeurt dat met een ratio van 4 op 1. Dus dat betekent dat ik 4 brood moet afgeven om 1 goud te verkrijgen. Er zijn wel bepaalde specialistkaarten die je in staat stellen om parels te verzamelen. En die parels die kan je ruilen tegen een ratio van 1 op 1 voor dezelfde waarde. Wanneer iedereen al zijn workers op het speelbord heeft gelegd, dan is het tijd voor de offerfase. Let op, deze offerfase die wordt pas actief wanneer onze Vesuvius actief wordt en die wordt pas actief wanneer het Forum als eerste blauwe gebouw gebouwd is. Wat moeten we dan offeren? Wel, we moeten onze grondstoffen offeren. En we moeten dit doen zodat de gezamenlijke kost gelijk is aan het aantal workers. In het begin van het spel, in een 4-spelerspel, zijn dit dan 12 workers. Dus we moeten zien dat we met onze 4 spelers aan een kost komen van minstens 12. Ik kan dan bijvoorbeeld ervoor kiezen om het vlees en om de planken op te offeren, wat al een kost is van 3 en 2, dus 5. Dus de andere spelers moeten nog onderling uitmaken om waarde 7 op te offeren met hun grondstoffen. Als dat niet gebeurt, of als iedereen er gewoonweg voor kiest om niets op te offeren, dan wordt er een uitbarstingskaart getrokken en we weten natuurlijk niet wat dit is. Dus we trekken deze kaart en alle afgebeelde grondstoffen die gaan uit het spel. Dus als ik even kijk naar mijn bord, dan verlies ik het vlees hier, verlies ik mijn planken en verlies ik het gras. Dus zoals je kan zien, deze kaart kan vrij ingrijpend zijn, want er zijn ook waarde 4 en 5 producten. In het geval dat men deze kaart trekt, dan is het spel eigenlijk gewoon gedaan en dan wint niemand. Het spel kan dus op die manier eindigen, of het spel eindigt wanneer een speler erin slaagt om het kamp te bouwen en zijn leger daarin plaatst. Die speler is dan de overwinnaar van het spel. Ziezo, dit was onze speluitleg van Pompeii. Ik wil er wel op wijzen dat dit een prototype is en dat de componenten en misschien zelfs de regels niet finaal zijn. En we kijken er alvast naar uit als deze online komt in de maand mei. Als je dit soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spelendreef.be. Bedankt om te kijken.